Welkom bij een nieuwe aflevering van Dikke Jonko Donderdag. De enige echte programma waar ik langskom met de exclusieve joint. Ja, die ding wordt vers gemaakt. Gangsters, we gaan... Jullie kennen dit, zo. Dit is de bekende achtergrond. Even serieus. Bob Marley shit. Ik ben in Enschede. Hoor die pokoe. Ja, man. Jij moet ook snap, zo. Snap, snap, snap die ding. Ja, man, zo. Geef me je jonko. Kijk wie we hier hebben. Zit niet. Ja! Dankjewel, hoe je is die het. Bro? Lekker! Goeie, hoe gaat het met jou? Hey, goeie wit, man! Ja, hè? Goed zo, man! Ik zie jullie zo binnen. Later, Edgy! Is goed, gangsters. Fucka G's! Jawel, man, ik ben binnen. Het is de tweede keer dat ik hier ben. Eerste filmpje heeft bijna 15.000 views behaald. Hey, de Black Sea, ik zeg jullie, jullie winnen een awaardje, man. Ik zei volgende keer al, ik was helemaal fucked up. Deze keer ga ik zorgen dat ik nog fucked up word, G. Ja, normaal is het eigenlijk logisch dat je niet fucked up wil worden, hè. Maar vandaag wil ik fucked up worden. Ik heb één gangster naast me. Hoe heet jij, G? Easy. Easy, je weet zelf. Kizzy. Gekke naam, man. Harde naam, bro. Jawel, man. Oké, Kizzy en? Mike. Heet je echt Mike? Ja, Mike. Oké, ik heet ook Mike, man. Sydney Mike Smels. Nice. Lekker, man. Dus jij heet Mike Sydney Smels. Slechte grap, Swan. Sorry. Sorry, Swan. Dat is een hele slechte grap. Oké, jullie doen mee achter beeld. Je bent ook weer... Mag je weer ook in beeld. Vind je het erg? Niet dat ik later een berichtje krijg. Hey, wil je alsjeblieft dat filmpje offline halen? Ik was echt te knetter. Als je me oppakt, is het mijn goede kant. Er is hier geen goede kant, Swan. Hier niet, zo. Die ding film recht in je gezicht. Oké, okay, dit is Mike, zo. Gekke shit, bro. Kom maar goed. Gangster, we gaan beginnen. Eerste jonko, Zombie Walker. Deze is de lekkere jonko van hier. Vorige keer vond ik dit de lekkerste, man. Zombie Walker. Die ding laat je als een koude zombie walken, zo. Eigenlijk een zombie bestaat niet. Laat je lopen als een bejaarde. Oké, okay, gangsters. De Black Sea. Hoe vaak kom je hier, G? Iedere dag. Iedere dag? Serieus? Iedere dag. Hé hey bro, als ik niet zo ver woonde, was ik hier ook iedere dag, kill. Echt waar, bro. Wil je wat leuks zien? Wat dan? Wij hebben een Black Sea groep. Jullie hebben een Black... Jullie hebben... Wacht. Jullie hebben een Black Sea groep. Black Sea. Hé? En weet je wat in die... 16 ik daar... vaste klanten. Ik ga jonko roken vandaag. Zombie Walker, hier gaan we het wel. Ho, ho, ho! Ik zeg je eerlijk, voor sommige mensen is het droom om met mij te roken en zo. Ik hoorde gisteren van iemand, diegene keek als hij naar mij sinds hij 8 jaar was. What the fuck deed jij toen je 8 jaar was? Wat keek je naar mij, Swa? Dat kan niet, toch? Mike, hoe lang ken je mij, Swa? Hoe lang zie je, ja. Hoe oud ben je nu? Ik word morgen 26. Bro, dus ik was 16 toen ik begon met filmpjes maken. Toen was jij 16? Ja, ja, bro. Ja. Ja. Ik ken je vooral van het filmpje Mag niet blowen op straat, alleen op de stoel. Oké, okay, man, dit gaan we heel snel skippen. Hop, knip, jawel, zo. Oké, okay, hey, deze Zombie Walker is lekker, zo. Het is echt wel een favoriete joker, man. Die smaak van deze, ik weet niet wie dit kweekt. Maar de kweker, die doet echt zo werk om dit zo goed mogelijk te kweken, zo. Echt waar, heb je ooit spinazie gekweekt? Ja, gekke vraag. Ik weet, het is een hele gekke vraag, Swa. Ik heb wel een spinazie gekweekt. What the fuck, Swa? Ik maakte een grapje, Swa. Die man is serieus. Nee, deze keer... Hé, hey, witte mensen doen gekke dingen. Ja, echt waar. Oké, okay, mag ik vragen? Hoe was het? Hé, hey, lach, Swa. Lach, Swa. Je moet lachen, zo. U als witte mevrouw, heeft u ooit spinazie gekweekt? Nee. Nee, hè? Nee, zo. Je hebt gelijk. Wie de fuck kweekt spinazie, zo? Kijk hier zo. Oké, okay, jij, hij is die jonko echt, man. Je kan zien, je vriend is donker. Jawel, zo. En jij, heb jij kinderen? Ik heb geen kinderen. Je hebt nog geen kinderen? Nee. Oké, okay. Wil je wel kinderen? Op een punt, ja, zeker. Wacht, wacht. Wat is op een punt, zo?
Dit is ook heel erg. Dit is... Ik wil er geen 10 jaar mee wachten, maar niet in de eerstvolgende 2 jaar. Je mag gewoon hoesten, hè. Die programma is sowieso, je mag gewoon hoesten. Zo. Ik hoest ook, ik heb scheid. Hardcore hoest ik, man. Mag zeggen wat je wil, zo. Hé, jij bent 26. Ga je naar school? Nee. Studeer je? Nee. Werk je? Nee. Dit is de eerste witte man die ook niet werkt, ook niet studeert. Wij kunnen echt chillen, zo. Als je wil, je kan dadelijk mijn nummer nemen, zo. Als je me vraagt, hey, werk je vandaag? Nee, no, man. Volgend jaar werk je, no, man. Ik ben iedere dag hier te vinden. Ik ben daarom, zo. Je kan me gewoon berichten. Ik stuur je tiki, je betaalt mijn benzine, ik kom rijden, we chillen even, ik ga weer terug naar huis. Nee, hij hoort, hey, tiki, what the fuck? Hé, hey, je stuurt mij echt een tiki. Nee. Heet de moeder jou, bro. Sorry. Smokkel. Hij is lekker, hè? Hij is goed, hoor. Wauw. Neem wel een slokje van de drink, zo. Moet jij wat drinken, want jij hebt nog niks hier op tafel. Als ik kan. Wat wil je? Fantatje. Je houdt ook echt die rook in, hè? Zo eentje bij je. Dat staat niet bij de groepnaam, man, van op WhatsApp. Hou me rook in, de Black Sea. Ik laat het altijd even zakken. Je laat het even... Even zakken, even inwerken. Bro, er komt niet eens meer rook uit je mond toen je die ding hebt geïnhaleerd, joh. Shit. Ik zit hier naast me met Mike en hij rookt, maar er komt geen rook meer terug. Oké, dit was een zombie walker. Ik vond hem echt lekker. Welke gaan we nu doen? Wedding cake. Ik hoor net wedding cake. Wedding cake, ze. Hey, je weet zelf. Wedding cake. Ik ken deze. Dus oké, hier gaan we. Dit is echt de smaak van deze wedding cake. Oh shit, maar als je deze poko hoort met die jonko. Ik voel me net als Rick Ross, alleen wat dunner. Jawel, sir. Dat komt ook door de vorige aflevering. Alleen maar slechte grappen heb ik gemaakt. Ja, en als jullie niet meer kunnen, gewoon zeggen, je hoeft niet meer, hè? Hoor je, Mike? Mike denkt, fuck dat, G. Wat? Ik ga niet meer. We gaan vandaag haar. Had je vandaag verwacht hier met mij te zitten? Nee, maar ik moet zeggen, leuke verjaardagsverrassing. Ben je jarig? Morgen. Nee, sa, dan ben je niet jarig. Ja, nee. Nee, voor vroeg kom je vrij, zwa. Ja, voor vroeg kom je vrij. Je komt niet voor vroeg jarig, zwa. Nee, maar je bent morgen jarig? Hoe oud word je? 26. Dus je bent nog 25. Ik ben nog 25. Ik word morgen 26. Dus al die tijd zit je me hier gewoon... Je zit me gewoon een beetje te boren, jongen. Nee, ik heb je al gezegd. Nee, je zei je was 26. Je hebt het al meegerekend dat je 26 bent. Nee, ik zei ik word morgen 26. Zeg je me dat? Ah, is niet erg. Ik ben high, bro. Is niet erg, zo. Zijn we allemaal hier. Sowieso. En we hebben de Black Sea groep. Ik krijg gewoon nu... Ik ben aan het filmen, alles. Die man zet gewoon die man zijn okkie in mijn hand. Westside! Oh shit, ik doe het helemaal uit, zo. Shit, sorry, bro. Shit, dat was fout. Nu denkt hij, ik wil hem skippen. Nee, hey, wacht. Bang, bang, bang. Mannen worden bang, bang, bang. Van die fucking ganja. Sorry, grapje. Oké, dan gaan we weer verder, zo. Wedding cake, zo. Voor als je wilt trouwen, maar je hebt niet echt geld voor een taart, zo. Wat proef je bij deze, G? Hij is wat scherp. Scherp? Maar die smaak. Die smaak. Lekker. Lekker zoet. Ja. Zoet. Ik hou wel van Enschede is echt eten. Jullie zijn blowers, man. Ja, man. Als je niks anders te doen hebt. Oké. Zeg je eerlijk, man. Deze wedding cake heeft iets heel anders, man. De smaak. Ik heb Mike naast me die gewoon met me meedoet. Mike is niet echt spraakzaam, maar hij wil antwoorden op mijn vragen. Hé, Mike, mag ik je wat vragen? Altijd. Ja?
Je werkt niet, hè? Is dat een bewuste keuze? Nee. Dat was al mijn vraag, zo. Dan gaan we nu weer verder. Mm-hmm. Alsjeblieft, zo. Dankjewel. We gaan hier naar de strawberry cough. Die heb ik niet gerookt vorige keer, zo. Oké, die is nieuw. Die is nieuw. Ja, jij zit in de Black Sea groep, bro. Zitten er ook donkere mensen in die groep? Ja. Hoeveel? Eentje. Ik word aan de tweede, zo. Ja? Oké. Hier gaat hij, strawberry cough. Hoor deze pokoe dan. Stel je voor, Joey Aka zou dit maken. Gekke shit, man. Wat voor muziek luister jij vaak, G? Metal. En rock. Hey, man. Oh man, hey kill man, hey, ik kan gewoon niet met jou blowen, kill. Hoe klinkt metal, bro? Ruig, agressief, puin. Het klinkt puin, ik hoor in mijn rechterhoek puin. Oké, nee, heb je niet een voorbeeld? Hey, heb je niet één metal liedje daar? Hij vraagt zelf wat. Ik wil gewoon weten wat het is, metal muziek. Hij pakt ook Rammstein. Hij pakt wie? Rammstein. Rammstein, je kent die man. Dit is één van de betere. Goed, dit luister ik op mijn fiets onderweg hierheen. Hey man, dankjewel. Maar hey, mag je kan die pokoe weghalen, zo. Nee, dit was echt dit. Hey, mensen gaan weggaan uit de shop, zo. Sorry dat ik dat even moest laten horen, zo. Sorry. Hoe ben je eigenlijk die muziek gaan liken? Middelbare school. Ja? Ja, ik kwam op school en ja, het is altijd dat groepje buitenstaanders die altijd staan te headbangen op die muziek. En ik ben er gewoon bij gaan staan en de liefde voor de muziek kwam vanzelf. Fucked up, man, bro. Wat vind jij van deze? Dat is mijn favoriet. Ik denk dat dit ook wel echt een van mijn favorietjes is nu, man. En die zombie walker. Maar die zombie walker komt omdat die... Hij gaat lekker in je keel gewoon. Dit was wedding kop. Oh. Die moet ik zelf koppen. Maar ik neem die shit. Booba Kush. Heb jij Booba Kush gerookt? Ja? Sterk, niet sterk? Sterk. Ja? Sterk, man. Die smaak is sterk, ja, man. Booba Kush, man. Afkorting, BK, niet Burger King, zo. Dit is zeker geen Burger King, zo. Het is wel veel lekkerder dan Burger King. Zeker, man. Dit zijn die tunes, hè? Hou je niet van dit? Ik hou niet van dansen. Dit zijn die vibes, zo. Oké, wacht, we gaan samen viben, ja? Wacht, timer is er. Tats. Doe met me mee. Voilà. Doe die. Rook die shit. Nee, niet je handen los, zo. Zo. Nee, zo. Nee, je gaat fout, zo. Oh, shit. Oh, laat die ding gaan. Laat het gaan, zo. Dit is het, jawel, zo. Kom nog een keer, met me mee. Oh, shit. Oh, fuck, man. Oh. Zo'n mattie als mij moet je hebben, zo. Jij hoest, ik bounce. Die man wordt helemaal rood, ja. Oh, wow, wacht. Hey, even stop. Gaat het? Ja? Deze Booba Kush was goed. Shit, maar ik heb wel echt een leuk beeld met je, bro. Serieus, je ging zelf bouncen, kill. Je ging je leren bouncen, kill. Later als ik naar de visser gaat en je ziet een chick die je weet van, hey, ik zit niet in mijn dit geleerd. Je weet alleen dat en dan de rest komt vanzelf, zo. Ik heb een chickie. Je hebt een vrouwtje. Dus je doet ook die dingen. Ja, maar dan met haar. Oh, maar je bounce, je gaat niet. Beetje slow dansen, beetje okay. Dicht tegen elkaar aan. Oh, je houdt van slow dansen. Oh. Lekker romantisch toch? Ik dacht, je houdt alleen van metal, zwaar. Maar ben je een romantische type? Ja. Ja? Ja. Wauw, man. Ik heb je helemaal onderschat, zwaar. Ik dacht, je bent echt van de straat. Je weet toch wel, uit het gooi. Maar van de straat, zo. Mike, man. En hoe hebben jullie elkaar ontmoet dan?
Ze is de vriend van een vriend en ja, ze kwam hier een keer wonen bij een vriend in en daar hebben we elkaar leren kennen. Ik kwam bij hem chillen en toen zag ik haar. Timer bro, dit is wat ik begreep. Ze is een vriend van een vriend en van die vriend, toen kwam ze een keer bij die vriend wonen. Ze wou een andere stad opzoeken dan waar ze opgegroeid is. Okay. Toen is ze bij een kameraad in huis gegaan op zoek naar een eigen plekje. Hebben chickies nog kameraad en zo? Ik heb er het volste vertrouwen in. Nee, ik zeg helemaal niks. Ik ben helemaal niet aan je weet toch van. Hey, geloof jij dat chickies matties kunnen zijn gewoon met een boy? Sommigen wel, sommigen niet. Sommigen dan zie ik aan het gedrag al van ja, niet. Mevrouw, mag ik u wat vragen? Vind jij dat je als mattie, als jongen zijnde, kan je dan een vrouwelijke chickie als mattie hebben? Nee, sowieso niet als het vriend is. Hoor je? Hoor je? Nee, sowieso niet. En sowieso niet als het vriend is. Heb je daar iets op tegen? Heb je er iets op tegen dan? Is vanzelfsprekend. Ja, toch? Hey, ik weet niet, ik ben denk ik anders opgegroeid. Ik had vroeger heel veel meiden gewoon als vrienden. Dus, ja. Nee, maar ik denk omdat jij vaak in de friendzone bent gezet, zo. Snap je? Nee, zo. Eigenlijk ja, maar jij bent eigenlijk ruimdenkend, noem ik dat, man. Ik ben niet zo ruimdenkend, zwaar. Ik ben zelf in de ruimte. Ik ben astronaut, zwaar. We hebben het fucking dope beelden, zo. Tuurlijk, kom jij erin. Echt waar? Kom je erin? Ja? Oké, Dit is Mike. Ja, toch. Met Mike heb ik al een gesprek gehad en zo. Die man houdt van metal muziek, zwaar. Hou jij van metal? Nee, ik hou niet van metal. Nee, hè? Nee. Ik ook niet, zwaar. We hebben de hele... Tupac zeker, zo. One pack, two pack, six pack. Vandaag, ik heb hier zo meegenomen. Hij is gewoon in de shop. Ga je weg? Ja, ik word omgeruild. Nee, je wordt niet omgeruild, zo. Je wordt niet omgeruild, zo. Nee. Maar je wilt ook even erbij komen zitten. Mag ik heb geen vraag, man. Oké, man, schrijven we nog een beetje op. Je hebt ons allemaal een beetje, toch? Oké, gangsters, je weet zelf. Caramella. Caramella is het, man. Caramella Dream. Om het goed te zeggen. Is het allemaal van jou? Het is allemaal van mij, zo. Wil je wat hebben? Nee. Ik ga je tikjes duren. Ja, dat dacht ik al. Ja, dan ga je gewoon tikjes duren, zo. Ga je alles oproken? Ga ik alles oproken? Ja. We hebben net al 4 jokers gerookt, zo. Oké. En je weet hoe witter de rook, hoe mooier die fucking assie is, man. Maar hoe oud ben jij? Ik ben andere onderwerp. Andere onderwerp is goed, zo. Werk je? Ik ook andere onderwerp. Andere onderwerp. Oké, dit wordt een snel gesprek, zo. Heb je hobby's? Andere onderwerp ook, zo. Je weet het. Shout out naar mezelf, jongste, op Instagram. Ga volgen, ga checken. Knip het eruit als je wil, maar ik zeg het straks nog een keer. Dus die kill zegt me gewoon alvast, ik ga dadelijk nog een keer zeggen. Zo. Als je het knipt, moet je het weer... Ja, je editor gaat het lastiger. Zin niet die wassen, man. Ja, ga je? Ja, need to go, man. Oh, zo, je maat. Ga eraf, man. Ga trein pakken, zo. Oké, nee, dat was ook even leuk, zo. Zo kunnen mensen zien, is echt gewoon live in de shop, hè. Dit was lekker, man. Assie smaakt beter dan die wiet, of niet? Ja, maar kijk, deze assie, het komt door... Die assie smaakt beter dan die wiet, doordat die assie gewoon goed is. Sommige assies zijn ook echt bagger, man. Jij hebt hem niet geroken, hè? Nee, man. Ja, sorry, man. Sorry, ja. Bam! Purple Runs. Purple Runs, ik zeg je eerlijk, maar Runs is altijd lekker. Runs is iets met Kelly of zo een beetje, toch? Ja, lijkt is een beetje Kelly, man. Die smaak is ook een beetje Kelly. Dus ik ga kijken hoe deze proef. Heb je deze al een keer gerookt? Ja, man. Ja? Ja, jij ook? Oké, maar wacht. Jij zit in de Black Sea app. Roken jullie deze ook vaak? Niet zo vaak. Oké, Purple Runs. Goed, maar deze is koude sterk. Deze ruikt lekker, maar hij proeft als een Kelly, man. Ja. Ja, zie je, is een Kelly. Ik had het goed, man. Hey bro, je moet mij zetten op een koude cannabis expert beurs, man. Ja, maar hij proeft ook echt fruity. Ja, maar zo eentje. Purple Rinse, man.
Rijk hem op, man. Shit. Je ruikt goed. Kie, check die theorie. Oh, man. Ja, man. Hey, doe, man. Maar dan gaan we over alweer naar de laatste joint. Zeg je eerlijk, man. Achter de schermen is er gewoon iemand bezig geweest met de exclusieve joint voor de Black Sea. Je weet zelf, Ganja Special. So gangster, dit was de Purple Roots. Dit was echt een lekkere joke. Alle jokers waren lekker, man. Heb ik favoriet? Jazeker. Caramella sowieso, die stak echt gewoon uit als de hash. Booba Kush, oh man. BK, geen Burger King. Fuck Burger King. If you want Booba Kush, Strawberry Cough. Ook, oh, was mijn tory, man. En dan heb ik echt, die Purple Runs is een Kelly. Dus dan ga ik toch Booba Kush. En dan ga ik toch eigenlijk, ja, toch voor die Strawberry Cough, man. Die Zombie Walker sowieso. Dat is al sinds mijn vorige al dat favoriet. Zwaar. Maar die Purple Runs mag er ook wel bij. Ik gangsters, check it out. Ik zie jullie zo terug met die exclusieve Jonko. Oeh, top. Hé, hey, wat ga je doen? Ik ga je roken, zwaar. Hey gangsters, dit is een flamingo jonko. Er zit 15 gram wiet in van wat je op tafel ziet, zwaar. Is dit een aanrader voor thuis? Nee, sowieso niet, zwaar. Maar wij zijn gek, zwaar. Ik ben gek. Gangsters, hey, je bent klaar, Mike, voor dit? Zo klaar als ik maar kan zijn. Ja, G, dat is hem. Goed zo, zwaar. Heb jij ooit zoiets verrookt? Ik zeg je eerlijk, ik heb alleen een keer een tulp gehoord. Alleen tulp? Ja, man. Oeh. Dit is next level. Ja. Die shotgun tip is helemaal sick, je weet wel. Ja, man, het is een 4-filter tip of zo, kill. Nou, dan wordt het voor iedereen de eerste keer. Gangsters, dit is de flamingo joint. We gaan die ding in de brand steken. Het is gewoon zonde om hem te roken, hè. Hé, vlam die flamingo! We roken een flamingo, kill. Dit is niet gezond, bro. Dit is niet gezond, man. Ja, weet je wat het is? Je moet het over die longen heen, toch? Dat is toch fucked up, bro? Bro, als je dit thuis gaat doen... Je kan gewoon hijsen hoor, ja. Je kan gewoon hijsen, bro. Oh shit, wij roken een flamingo. G, ik zeg je, man. Mannen in bias willen dit ook proberen, kill. Serieus. G, je zit op cel, je zit... Hey, we hebben een flamingo, kill. Je gaat doodspacen, man. Het is lekker, hè. Ja, ik heel weet... Heel overweldigend. Ja, overweldigend. Wow, man. Zo, dit is echt iets wits wat je zegt, bro. Zo, man, kill. Wauw! Je bent gek! Kijk die ding roken, kill! Ik neem even een slokje van het drinken, man. Ik moet door, mag ik? Oh shit! Oh shit! Oh! What the fuck? Holy shit! Oh man, nee! Mensen, je hoort mensen hoesten. Dat zijn wij zwakken. Ga je op, ja? Recht roken, zwaar. Recht roken. Nee, dat is niet recht, zwaar. Zo roken, zwaar. Ik heb je, zo. Oh, ja, goed zo. Dit zijn die echte stone dingen, zo. Dit is heavy metal, zo. Wauw. Ja, man. Maar het rookt geweldig. Hoe rookt het? Geweldig. Jij had een mooie woord, zo. Wat zei je ook alweer? Overweldigend. Nee, maar echt, dit is echt overweldigend, man. Er komt ook veel te veel rook uit die shit, hé, man. Ja, hé, dit is een hoestaflevering, man.
Is die strawberry cough, man. Ja, man, is die strawberry cough, man. Deze moet je met 10 man roken, man. Deze moet je met 10 man roken, kill. Ik zou hier alleen zitten en het roken. Besef het. En blijf maar roken bij je bord, man, bro. Hoe voel je je, Makizi? Ben je hé, hè? Ja, man. Ik ook, man. Ik ben echt gewoon fucking. Hoe voel jij je? Overweldigend, man. Jawel, man. Jawel. Ik vul het alvast voor je eens. Man. Hoe voel jij je? Hoe weet je? Rico. Rico, ja, man. Hoe voel je Rico? Ik voel me goed. Ik voel je goed, hè? Ik kom. Is echt lekker. Sorry, sorry, ik ben jullie niet vergeten. Ik rook gewoon even. Neem je tijd. Neem je tijd, tuurlijk. Je bent high as fuck. Ben je jarig vandaag? Moet ik een liedje voor je zingen? Oké, live hoor. Ik ben live. Ja? Mag ik een liedje voor je zingen? Oh, hoe heet je? Mary Jane. Hey! Zij leven hoog, zij leven hoog. Mike, mijn naamgenoot. Jij doet wel echt eer aan mijn naam, man. Ja, maar ik zeg je eerlijk, man. Jij blaast en je blaast als ze uitlaat, brother. Echt waar, man. Je kan die ding aan, man. Yes. Hey. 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 Lekker bezig, man. Hey, dit vergeet je nooit meer, man. Nee, zeker niet. Nee, man. Dit vergeet jij ook nooit meer, Rico. Shit, man. Was leuk, zwaar. Echt waar, wij zijn big ballers, man. We hebben een flamingo gerookt. Hé, maar hij gaat niet op, hè. Hij gaat niet op. Nou, dat was dus de flamingo joke. De Black Sea. Zo, so fucker gangsters. Hey, dit was een fucking leuke aflevering. Een flamingo joint. De Black Sea Enschede. Ik wil jullie bedanken voor vandaag. Kom eens een keer checken. Kom iets goeds baaien. Je weet zelf. En tot de volgende aflevering. Tweede keer alweer. Je weet zelf. Peace.